Ja, een man staat maar nou op, jong. Ja. Waarom zou je naar dag gaan? Het die man niet gebaan hier nie. Zie ik hem maar kabie gestraan. En dan lijkt me baan, hulle. Die gebaan en die zonnebaan. Vast Nani ook nou. Hij zat, hij weer bij mij. Te mij nog. Toen zijn broer zat te maken. Ik kan gewoon achteraan kijken. Ja, er is dan vogel en niemand die. Is hij blind of wat? Pos. Awai, ik heb jou nou net hier gezien nou. Ik ga nou iemand zat maar misschien niet. Wacht, los maar laat ik gaan man. Tegen bos. Bos, Gabi kan gewoon lopen man. Awai, wat? Wat nou? Waar is hij man? Hoe kom? Ja, amper smaak hij met me dood. Was. Awai, die man wil me dat dood maak nou. Kom nou lekker om me draai. Kap my. Baie sure jong. Wat moet ik maken nou, Gabi? Wat moet ik maken nou, Gabi? Zeg me die reden. Ik kan jou Easter geert toest. Maak hij afhaling. Kijk, daar hij af. Vullis. Rechts zo wat zoes. Hoi! Sap. Ik wonder wie vaar hij maar voor een poes. Ik ga uit klok gaan halen. Zie What's up, tools, buddy? Ja, dat is. En zo maar nog kapjes zetten, man. Zeg van me, dat nog niet van mij. Speelden. Ja, daarmee bro. Ik wil nog met bal. Wat die man? Wat I'm doing? I'm doing. Stonkie zie je niet, man. Hij wijst naar mij. Hou eens. Ik moet nog iets kan krijgen van hem en Drigo. Want je dat kan Drigo afgehaald worden door Raukjes. Dus. Ja. Oh ja, man, hij moet me nog gewoon. Als ik nu aankom en hij me eens doet, dan lijkt ik ja. Even op de man. Wist je het? Als het 4 van de oren is, ja. Zo zijn hij me nog 4 van de oren afdalen nu. Zie je? Hoe zit dit, man? Zoals? Waar is het dan? Gabi,
Toen we gaan over Kabi van waar ze kan. Kabi die kan over mij gegeven. Ja, we moeten ook nog aankomen. Oh, mi bro. Oh, ये जोश दांग. Oh, ये जोश. Mi bro. Kijk hier. Ooit moet nog eenmaal wat ze naam Drigo krijgen. Hij maakt Drigo zo mag pijntje niet. Zeg ja, klopt. Ja. Ja, mi bro. Ze nog een krijgen man. Awal niet. Drigo. En het kan niet meer van zo'n braai. Kijk. Iemand anders krijgt dan ze aan een nij af. Hij heeft voor Drigo geskierd, hij weet je niet. Toen is hij nou. Ja, van even voor Drigo doet maken, ik wil hem begraven. Zie niet, ik wil die blok gaan halen om jou te wijzen. Jamai, nee. Dan zei hij, ik wonder waar ze nog zie niet. Ik mijn nee kreeg. Zeker bullet vat. Het skiet die om het zo, ze geeft die ding recht voor jou. Zie niet. En klap je die nee net zo. En point die mij. Ja, zo is. Kop. Ja, mi bro, maak maar. Maar nu niet. Zie niet. Ja, mi bro. Maar je weet nog niet hoor, hij. Die rechte scoot, mi bro. Die allemaal gaan over haar kop hij scoot. Van die nog een klap, zie niet. Nee, man, die gaat enige tijd nu aan kom, zie niet. En hij maar net wijs. Was weer ook geskiet, zie niet. En dan zei hij nog maar wijs, hé. Was. Kan maar zien dat hij maar geskiet, zie niet. Zie niet, hij. Kijk. Ja, man. Zie niet. No maar, man, no maar. Ja, Kabi man. Ah, alles mee doen. Maar die is zo maar pijn. Ze recht bij mijn bro, man. Zie niet. Kom tot hier, man. Kom tot hier, man. Kijk. Ja, ga je die dan voor recht rijdt. Ik was doen nou. Ik ging hem voor zo'n diep. En neem maar man afhaal, mijn bro. Hij man zo mijn. Ja. Weet je wat mag hij, man? Ik kan zo boel anders afhalen. Ja, mijn bro. Wat is maar hier, man. Maar gooi maar even nou. Hij man, doe ik ook. Die pommeltje. Lieve wensen. Basie. Boe, boe. Zo, whisky zo aan, mijn bro. Boe, boe. Pa, pa. Skit, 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 skit. Man. Boe, boe. Boe, boe, boe. Boe, boe. Boe, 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 boe. Boe. Bah. Jong. Zo, schiet maar hier, jong. Oei, kan je niet zo lang. Ai, dit is Zolly, man. Ai, sorry daar voor jou, man. Zie je? Kijk voor Zolly. Schaal maar de mooie schoon. Schaal voor zo lang. Het is me niet karren, man. Zie je? Mooie. Ja, gooi die 50 rand krijgen, man. Laat het ook gewoon. Dus een kan. Snel rijden.